Ja, dan gaan wij terug met uw volgende onderwerp. En het gaat over de woningbouw in Kolm. Want de gemeente Noord-Oost-Friesland had plannen om te bouwen op het stuk loon aan de Tierseline in Kolm. De woningbouw is een oplossing voor de grote woningvraag in het dorp. Maar bewoners on en onder Tierseline hingen sjorren de plannen leveren ons buis onwijzig is wethouder Bert Koonstra van de gemeente Noord-Oost-Friesland. Koonstra, goeie met je en welkom. Ja, dank u wel, goeie met je. Ja, ik breek mijn tong erbij. Ja. Wat is Friesland? Ja. Ja, is er in Kolm grut flat van Wenningen? Ja, dat is in Kolm grut flat van Wennen. En dat is juist eigenlijk in de hele gemeente wel. En ja, dat was natuurlijk als gemeente, maar we erop acteren. We hebben dat ik mijn kon afpraten in het coalitieakkoord in 2022. Dus vandaar dat er planvorming is richting Kolm. Ja, want het gaat over 200 tot 250 woningen van Kolm. Nou, als je een woningbehoefteonderzoek dingen litten, hebben we een opdracht van de provincie dingen en dat doen we altijd nemen. We willen zien van waar is dat verlet? Nou, en we gaan zien dat er een groei van wentenbouw in ieder geval verlet is in Noord-Oost-Friesland. En dat is juist nou, waar een PLI nog om 1200 wenten gingen zo in Noord-Oost-Friesland, kan het nog haast wel op 1600 uur draaien. Nou, Kolm kan daar echt een aantal brengen en dat zal tussen de 200 tot 250 wijzen. Ja, nou ja, is het idee om Kolm uitbreiding te doen, dus een stuk onder de boetekant van het dorp erbij te bouwen. Bewoners die roepen van ja, kunnen we echt dat boel inbreid wordt. Ja, nou, bij gemeentes zullen we altijd een inbreiding voor uitbreiding, dat is gewoon de stelregel. Alleen wij je echt van, er zijn een aantal plannen in Kolm op inbreidingsmogelijkheid. Dat is juist het gemeentehuis. Nou, dat is eigenlijk een ontwikkelaar die er ook met douane. En zo zijn er nog wel meer zaken. Alleen wij zien echt van, ja, we moeten echt temporiseren. En wij zien echt van, inbreiden kan, maar echt uitbreiden kan tegelijk. En dat willen we hier echt mee oppakken. Want we gaan natuurlijk het Lauwerscollege, nou, dat is de gemeentelijke eigenaar. Maar er zijn alleen nog zaken, ja, dat doet nog wel een aantal jaren. En dan ben je zo'n 8 jaar verder. En wij willen wel tempo erin houden. Ja, nou, wie van de week toch wat bewoners steurt over het feit dat ze net mij denken koeren. Hier maar onder de toons je volgens mij een inring. Hoe je dat? Ja, nee, we hebben een omkappeling gekregen vanuit ambtenaren. Nou ja, dan weer dat is altijd een woordzaak van een soort meester. Je er zelf net bij West of wel? Nee, ik ben er zelf net bij. Okay. We hebben een programmabegroting voor de financiën met de gemeente hier. En daar moest ik even bij wijzen. Ja, daar komen we zo nog even op. Oké. Maar goed, ze weer net tevreden, zijn je? Nou, dat ga ik net zijn. Hè. Het is zij dan. Ja, precies. Ja, precies. Nee, als iedereen een shutbol van hen, dat is wentenbouw en dat is echt flat naar wentenbouw. Maar ja, op het moment dat het dichtbij die komt, dan kijk ik me intekenen dat ik in- en omwoners natuurlijk daar wel een bepaalde invloed op heb. Nou, en daarvoor heb ik van die inring en daar ben je in de toon van en dan heb ik 110 adres naar woonskreun, dus zijn we het hele buurtje. Ja, en dan ben een aantal mensen met een rapport kwam. En dan is als de bedoeling van uit deze inring dat er aanstek nog een dwarsbrede inring komt. Ja, oké. Want nou, je zei van de week al, er leidt een schetsontwerp, dus dat kan aan alle kanten nog aangepast worden. Nou ja, als je wil natuurlijk iets van, je moet daar in ieder geval huizen in kwijt. Wij willen voor de betaalbaarheid. En dus we willen zien van, ja, hoe kunnen we daar sociale huur en misschien sociale koop krijgen kunnen. Nou, wat 200 in kapper en een paar vrij stingen. En ja, dan mag wel in een bepaalde volume mag bouwen gingen. Maar oors dan is gewoon steeds maar het net rond te rekenen om die prijs goed betaalbaar te houden. Ja. Nou, hier we krijgen even hoe die financiën die er zitten moeten komen, dat er eigenlijk net goed uitziet. Juist waar het duidelijk even hoe die begrotingen die er zitten moeten komen, want die zijn een heel miljoen waar op praat wordt. Want wat doet dat met jouw portefeuille? Wat betekent dat voor jouw portefeuille? Nou ja, het is heel simpel. Het doet me heel dal wat, want ik ben een onderdeel van het college. Ja. En wij als college maar een heel miljoen bestuurlijke voor 2026. En dat zitten we nog steeds maar in de kadernoten. Dat is als de voorrinner naar de begroting. En die hebben we in oktober, november. Alleen dan mag het nou tussentijds maar wel bijsturen. En ik hier en daar mag zien van, hey, wij hebben bezuinigen. Nou ja, en dat had een organisatie breed. Maar we zien van, oké, hoe kunnen we het laaghangend fruit ophellen? Nou, en vanuit daar wij, als je wat doet de portefeuille. Ik ga meerdere, net als het rondelijke domein en wijnen. Maar ik bijvoorbeeld ook de vergunnings en de huisvesting en zulke zaken. Nou ja, dan maken we zien van, wij maken een beetje hier en daar snijden. En het grootste gedeelte is toch het bezuinigen op het sociaal domein. Ja, want wat is dat laaghangend fruit voor je? Voor hier word je bezuinigen op, greenbestrijding gelezen. Dan zullen die zijn heel miljoen blijven. Nee, dat klopt. Het is en je bouwt het natuurlijk op. En die onkruidbestrijding, dat is voor 1 jaar van 2024 en 2026 maatwerk bij wat omheen. En dat is betrekken onjoen.
Maar dat is natuurlijk vooral, we hebben een prettig heel in omgekeerd. En dat is toch in het sociaal domein. Ja, daar kunnen we efficiëntie maken. Oftewel van uw burgers vernemen er voor de naals net wat van. Maar we kunnen daar wel efficiënter snijden. Ja, want ik heb even de begroting bijpak van 2025. Dat wordt weer van begroting dik 81 miljoen. Hoeveel wordt er aan? Ja, nou dat is nog moeilijk. Hè. De RIE moet er ook wat van vinden. De RIE gaat nog de eerste stap dingen. En vanuit daar kun je toch wel denken van dat ze toch wel een bijdrage tussen de 2,5 en 3 miljoen krijgen. Want hoe wil je dat doen? De deel wij weer ompakken op zwaar. Terwijl eigenlijk de zwaar alleen nog qua kosten maar omheen rent. Nou, maar sociaal domein is breder dan zwaar. Dus soms hoe regels die zien. Ja. En het is vooral lekker personeel. Hè, van hoe kunnen we het personeel beter inzetten. Dus dat, en dan ook efficiënt. Dus, en dan ben zaken dat het vooral in de organisatie, daar hebben we de slag een meidje. Dus het zal voor een dag net dat de meesten er volle minder om krijgen. Ja, we hebben bijvoorbeeld, ik zei van de Lauwerspaas, nou, die willen we vasthouders dus daar willen we vooral net omkomen. Nee, maar hoe zullen mensen het boven nemen? Want ja, linksom of rechtsom zal er wat gebeuren. Ja, het onkruid in de straten hebben we straks dan misschien hier en daar wat meer reacties op krijgen. Van dat net al hier oké is, maar verder dan nog? Nou ja, als je, dat zullen natuurlijk als een bepaalde verschijning haast, ja, soms oorzien regelen, ja, of soms even krijgt een tempo minder, ja, of juist krijgt even wat langer bijvoorbeeld het grinen, dat kan wij in het 4 keer meer, maar nu nog 3 keer. Ja. We hebben natuurlijk als college al bijna zitten in alle portefeuilles naast de lijn. Waarom had het meeste blieren daarin? Nou, zoals je het net, wat ik krijg zei, we zitten gewoon weer met college breed, dus het wordt in je voorstel en dat wordt net jongen van in of toren maar blieren. Dus je vooral van echt, wij zitten op bepaalde lucht en wij kunnen nog lucht uithalen. En vooral dat nemen we dan het laaghangend fruit. En wat is het laaghangend? Want ik ben wel heel benieuwd naar. Want wat gebeurt er dan? Meestal met vernemen. Want 6 miljoen is natuurlijk best wel een bedrag. Ja, maar op een begroting van hen, denk ik 180 miljoen. Ja, dan praat je presidentieel. Ja, en het is een soort yield. Ja. Alleen het is vooral, we zijn wij eventueel hier meest meer extra op inhuren en zulke zaken. Ja, en is dat dan. Want je mag van uit de Rijkse overheid, die voorjaarsnota is er wat geld bij kan bij de gemeente. Is het dan inclusief of exclusief dat verhaal? Het extra geld wat komt vanuit de Rijk? Ja, dat is nog, dat komt nog, dus dat haast nog net. Nee. Dus dat kun je er dan weer bij krijgen. Oké, dat is eigenlijk nog net bekend. Alleen dat is dan wel weer voor 2024 en dan wist net, is dat structureel ja of nee? Ja. Nou ja, en daar hebben we natuurlijk ook nog zien. En daar is mijn collega Preen zich heel druk met douane. Ja. Nou, we zullen het afwachten, commissaris. We zijn benieuwd wat het uiteindelijk opstuurt. Want we hebben even, denk 28 mei hebben we een vaststellen, zal dan onder RIE vaststeld worden? Ja, het is eerst onder RIE, dus de RIE die moet er wat van vinden. Dit is een voorstel van het college. De RIE kan natuurlijk altijd zeggen van ja, dat pakket willen we dat pakket willen we net. En wij ruilen dat om, zulke zaken. Dat is al in de mogelijkheid, want de RIE is het heegste orgaan en die is het budgethoudend. Ja, en 3 juli wordt er dan definitief een klap op wat wil, wat net? Dat is correct. Dan die autoriseren, dan is de kadernota. En dan krijg ik in het begin zei, dat is dan de stap richting de begroting. En de begroting zal in oktober, november zijn. Commissaris, ik wil je bedanken voor je taaljachting. En van nou alvast een verder goed weekend. Ja, Jon, minder. Goed weekend.